Het mag een wonder heten dat de drie jongetjes van 2, 12 en 14 jaar oud een woningbrand in Rotterdam-IJsselmonde hebben overleefd. De drie broertjes waren donderdagavond alleen thuis en zaten opgesloten in de portiekwoning aan de Grienderwaard. De 33-jarige moeder van de kinderen is opgepakt wegens nalatigheid. De politie doet onderzoek in de woning en er is een speurhond ingezet. Buurtbewoners Yvonne en Matt waren getuigen van de reddingsactie van de drie kinderen. We zaten naar het journaal te kijken en toen hoorden we zo schreeuwen beneden van doe de deur open. Want de buurman daar had het witte huisje met die witte deur, die riep brand, brand. En die zagen dat zoontje uit het bovenlicht roepen. Toen zijn we met z'n allen naar boven gehold, maar ja. Ze staan te trappen, want tegen die deur om. Maar ja, die kregen niet open, want die zat op slot. Ja, toen zijn ze naar boven gegaan en ramen ingeslagen. Toen is die man, die dus riep van brand, die is een etage hoger gegaan. En die heeft ze eigen laten zakken. Ooit is die deur ingetrapt van de buren. En naar binnen gegaan, zo ver als het kon. Maar hij kon niet verder, want het zat blauw van de rook. En toen hebben ze ja, die kinderen gered. En dat lukte gelukkig, met een trapleer van de brandweer, hier tegenaan, naar boven. Dat hele kleine kind was zo overstuur. De kinderen waren alleen en moe was de hort op. Maar ja, ze zijn er gelukkig nog. Hè? Ja,